Leerkrachten die zijn aangesloten bij verschillende onderwijsbonden in Suriname hebben hun actieplan gewijzigd en zullen nu om de dag lesgeven terwijl ze vasthouden aan hun eisen voor koopkrachtversterking, brandstofsubsidies en uitgebreide ziektekostenverzekering voor hun gezin. Ze roepen op tot de vorming van één enkele vakbond voor de onderwijsgevenden en verzoeken minister van Buitenlandse Zaken Albert Ramdien en vakbondsleider Errol Snijders om hun beschuldigingen van terrorisme tijdens de protesten terug te nemen. Ondertussen hebben de bonden overlegd met assembleevoorzitter Marinus B. en is er een oplossing gevonden voor leerkrachten die in het binnenland moeten werken. De bonden gaan verder in gesprek met de regering over hun eisen en benadrukken dat ze niet uitsluiten dat er in de toekomst weer gestaakt kan worden. Er is ook kritiek geuit op de bestaande bonden voor onderwijsgevenden en er wordt opgeroepen om één enkele bond op te richten. De vergadering bood ook de gelegenheid om zich in te schrijven bij het syndicaat waarvan veel mensen gebruik hebben gemaakt. De bonden vragen minister Ramdien en vakbondsleider Snijders om hun beschuldigingen van terrorisme terug te nemen, waarbij wordt opgemerkt dat hun reputatie niet onberispelijk is.